welkom bij huiswerk opdracht nummer 4. Zoals je ziet, zien wij er heel raar uit. Dat komt omdat de was is gekrompen. Dat hebben onze moeders gedaan. Dat gebeurt misschien bij jullie ook wel eens. Net als dit veld. Dit veld kan krimpen. Het lijkt onmogelijk, maar het is een magisch veld, dus het kan krimpen. Wij doen onze kleren natuurlijk even in de bad. Bad. En we gaan beginnen. Daan gaat klaarstaan op die lijn. Ik ga klaarstaan op deze lijn. En we gaan elkaar passeren. We gaan elkaar passeren, want we kunnen die oefeningen die we de week hiervoor hebben gebruikt, die geoefend, de schijnbewegingen, kunnen we hier zo toepassen. En dat gaat Daan laten zien. We gaan een partijtje tegen elkaar spelen. We gaan een lijndribbel doen. Kom op! Oh, stop! Dit is dus geen punt. Want hij heeft niet over deze mooie oranje lijn gedribbeld. Ik heb de bal uit, dus ik ben aan de beurt. Oh, nog geen punt. Oké, maakt niet uit. Stel, er wordt wel een punt gemaakt. Door Daan. 1-0 voor Daan. Dan krimpt het veld. Let goed op wat we doen. Zo is het veld kleiner geworden. We maken het dus moeilijker. Dan gaan we weer. Je hebt net verloren, dus jij mag de bal uit. Ik had niet verloren, Ricardo. Hij speelt vals. Oh, een prachtige punt, een prachtige schijnweging en een prachtige punt. Dat laat hij hartstikke mooi zien. Weer een punt voor Daan. We pakken het veld weer op en maken hem weer moeilijker. Want dit ging wel erg makkelijk bij Daan Koerhuis. Maar nou mag ik de bal uit, want ik had verloren. Maar je hoeft me niet te laten winnen, hoor. Ik kan zo ook wel van jou winnen. Oh, oké. Is goed. Gaan we. En een puntje. Ja, het was net een dribbel. Terugkijken. Ja. Hij ging er omheen. Oordeel zelf of dat een punt was. Uiteindelijk is de eindstand natuurlijk 2-1 voor mij. Dit was huiswerkopdracht nummer 4.